Ik heb een beetje een kater. Ideeën van Amsterdam. Goedemorgen. Gisteren na het opnemen van die voice-over heb ik alleen maar geëdit. Heb ik eigenlijk niet zo goed gefilmd. Maar dat wat ik allemaal geëdit heb, zie je nu een kleine showreel van. Het Ideeënlab is de pitchwedstrijd. De bel en dat was de postbode. Ik heb deze besteld omdat ik ga kijken of hij beter is dan een GoPro. Juist, doen we dat. Vandaag gaan we het hebben over drones en de regelgeving ervan. Iedereen heeft er een, die dingen zijn f***ing cool. Alleen, niemand weet iets van de regelgeving. Ik ook niet, jij ook niet. Volgens mij de overheid zelf ook niet. Het is zelfs zo omslachtig om een vergunning aan te vragen. Oh, mijn lift is er. Dat er een 2 uur lang durende cursus bestaat om daar info over te vergaren. En om jou die te besparen, ga ik dat maar doen. Dus we gaan nu onderweg naar Hoofddorp, naar het ILC. Want ja, daar is die cursus. Dus dan is het wel handig om daar ook heen te gaan. Hoi. Ik heb net, ik denk wel 3 uur lang met 30 man in een hokje gezeten om informatie te krijgen over het vliegen met drones. Je mag er 120 meter hoog mee vliegen en 500 meter ver. Mits je het recreatief doet. Als je ook maar iets doet wat lijkt op geld verdienen ermee, heb je een vergunning nodig. Wil je dan nog steeds 120 meter hoog kunnen blijven vliegen en 500 meter ver, heb je een ROC-certificaat nodig. Om dat te krijgen moet je een heleboel shit doen. Zo uit mijn hoofd is dat even ruim 8000 piek. Dan heb je nog een ROC-light. Dan mag je 50 meter hoog vliegen en 100 meter ver weg. Dat kost je dan totaal aan papiertjes en een theoriecursus 1120 euro. Zaterdagochtend. Het is vet vroeg. En we gaan Rick out helpen verhuizen. Ik heb gisteren vet fancy toetjes gegeten. En ik heb vanmorgen 15 kilometer gefietst en geworkout en gezwommen. En nu ben ik een beetje moe.